Walstro in race Leukste straat. John Gerards stopt als politiechef. Het is vandaag 12 september. Dit is het Pelemaasjournaal. Venray on Ice komt mogelijk toch terug op het Schouwburgplein. Het college van BMW heeft het besluit genomen om een lening van €6.000 aan Stichting Venray Events te verstrekken. Zo kan de stichting een fluisterstille chiller huren. De chiller die Venray on Ice voorheen heeft gebruikt, maakte te veel geluidsoverlast. Noodgedwongen moest het schaatsevenement vorig jaar uitwijken naar het grasveld bij de kerk. Maar dit was geen succes. Daarom wilde Venray on Ice dit jaar terugkeren naar het Schouwburgplein. Omwonenden dreigden naar de rechter te stappen als de luidruchtige chiller weer werd ingezet. Met de lening voor een fluisterstille chiller kan de stichting nu aan de slag met sponsorwerving om het evenement mogelijk te maken. De straat Walstro in Venray staat in de halve finale van de leukste straat van Nederland. Aanstaande zaterdag wordt bekendgemaakt welke 12 straten doorgaan naar de finale. In totaal zijn er 36 halve finalisten. Een groot deel hiervan komt uit Limburg. Om de finale te bereiken moesten de inwoners aan de slag met een straatpromotiefilm. Deze is nu klaar en het is dus nog even afwachten tot zaterdag voordat de bewoners weten of zij doorgaan naar de grote finale. Maar voor de bewoners staat één ding wel vast. De Walstro is de leukste straat van Nederland en daar zijn een aantal redenen voor. Er worden heel veel activiteiten georganiseerd en dus als je mee wil doen sluit je aan. En als je denkt van nou ik heb er geen zin in is het prima. Maar er wordt op zondag, of in ieder geval er wordt gefietst door de mannen samen. Er wordt opgepast samen, we vangen elkaars kinderen op. We kijken samen voetbaltoernooien. We hebben een straatfeest elk jaar. Ja goed, en elke avond als het mooi weer is zitten we lekker buiten met een vuurkorfje erbij. En ieder haalt wat lekkers en dan kan het heel gezellig zijn. Ja, nou, we doen heel veel samen. We hebben vooral naar het water gegaan, WK en speciale evenementen doen we heel veel samen. Dus dat het, ja. En het straatfeest is heel belangrijk hier, daar doen we heel veel mee. Dus dat is wel de belangrijkste hier. En wat vind jij zelf het leukste aan de straat? Ja, het samen zijn, dat we allemaal leuke dingen samen doen. Ook 's avonds dat we gewoon buiten gaan zitten met de hele bubs en echt gewoon gezellig hebben. En de kinderen, dat we daar leuke dingen mee doen. Het is gewoon gezellig. Walstro is een diverse straat. Er wonen ouders met oudere kinderen, gepensioneerden, gezinnen met jonge kinderen en alleenstaanden. De straat bestaat sinds 19 jaar. En in de loop van de tijd hebben de bewoners steeds meer contact met elkaar gekregen. En één plek in de straat heeft daar een belangrijke rol in gehad. Ik denk dat dit pleintje daar een stuk aan bijdraagt, want het is toch echt het centrale plekje in de straat. En hier treffen de kinderen elkaar en doordat de kinderen hier spelen komen ook de ouders hier naartoe. En daardoor denk ik dat de contacten ontstaan zijn. Om kans te maken op een finale plaats moet de straatpromotiefilm die op YouTube staat zoveel mogelijk views krijgen. Als Walstro de hoofdprijs uiteindelijk wint, krijgen de bewoners een buurtfeest en een barbecue aangeboden. De eerste paal voor het VIA Design Lab in Wansum is vanmorgen in de grond geslagen. Dat gebeurde in aanwezigheid van wethouder Jan Lonen en Marco Lier, directeur van het projectbureau Ooije Wansum. Het VIA Design Lab is een onderzoek- en educatiecentrum voor de diervoederindustrie. Dat wordt gerealiseerd in de haven van Wansum. In december is het gebouw klaar en kunnen de machines geplaatst worden. Begin maart 2014 is het centrum gereed voor de start. John Gerards stopt begin oktober als politiechef van Venray. Hij doet een stap terug, onder andere door een reorganisatie. Deze reorganisatie is een gevolg van de komst van de nationale politie. Veel politieeenheden zijn gefuseerd. Zo zijn de eenheden Limburg-Noord en Limburg-Zuid inmiddels tot één eenheid gevormd. Dat betekent dat wij samen gaan met Gennep als robuust basisteam, zo heet dat. En er is afgesproken dat de chefs van die eenheden die moeten gaan solliciteren naar die functies. En ik had mezelf voorgenomen, ik zit 9,5 jaar in Venray en ik heb er een reuze mooie tijd gehad. Maar na 9,5 jaar is het voor Venray, maar ook voor mij goed om een andere uitdaging te zoeken. Dus ik heb voor mezelf afgesproken om hier niet mee te solliciteren. En ik ben een paar weken geleden gevraagd om een andere functie te gaan doen. En dat sprak me ontzettend aan. Ik voelde me ten eerste heel erg vereerd dat ze mij ervoor vroegen. En dat is, het heet dan officieel programmamanager High Impact Crime. Zo heet dat. En dat ga ik doen voor de eenheid Limburg.
En daar gaat het met name over de aanpak van de overvallen, de straatroven, de geweldsdelicten, maar ook de woninginbraken. Er is een landelijk programma en daar ga ik mijn steentje aan bijdragen voor de eenheid Limburg. Er is veel veranderd in de 9,5 jaar dat Gerards politiechef is geweest. John is trots op zijn team dat de veiligheid in Venray de afgelopen jaren heeft verbeterd. Toch heeft Gerards nog wel zorgen over Venray. Er zijn 2 punten die extra aandacht vragen. Dus dat toch een beetje de dealende mensen van allochtone afkomst die in Venray op behoorlijke schaal tekeer gaan. Sinds de wietpas is er toch wel wat veranderd en daar maakt me wel zorgen over dat er een aantal mensen heel veel geld verdienen momenteel. En dat kan leiden tot een verruwing, tot een verharding van bepaalde criminaliteitssoorten. Dat is het ene verhaal. Het andere verhaal is dat ik zie dat er steeds meer patiënten of voormalig patiënten zich schuldig maken aan ernstige vergrijpen. De afgelopen maanden hebben we toch een aantal voorbeelden gezien van mensen die niet meer in de instellingen wonen, maar gewoon in de wijken worden gehuisvest. En voor de duidelijkheid, in de meeste gevallen gaat dat echt wel goed hoor. Maar er zijn een aantal gevallen waarvan ik denk van nou, dat moeten we niet hebben. En Venray is heel wat gewend op het gebied van patiëntenzorg. Voor de meeste Venraynaren is dat gewoon heel gewoon dat die er zijn. En dat vind ik zelf ook trouwens. Maar we hebben enkele uitschieters waarvan ik zeg van nou, dat vind ik zorgelijk. Helemaal verdwenen uit Venray is John Gerards niet. Hij blijft in de gemeente wonen en houdt een kamer in het politiekantoor om zijn nieuwe werkzaamheden te verrichten. Collega Jan de Rooij uit Gennep wordt waarnemend politiechef tot de sollicitatieprocedure voor de nieuwe functie van start zal gaan. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Morgenavond is er een uitzending van de Regio van de Smaak. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht zijn er wolkenvelden en brede opklaringen. Morgenochtend is het droog. Er zijn zonnige perioden, maar er ontstaan ook enkele stapelwolken. 'S Middags loopt de temperatuur op tot 21 graden. Ik wens u nog een fijne avond.